Goeiedag iedereen, hier volgt een stuk van de fietsroute F411 fietssnelweg die al start in Sint-Niklaas via de locatie van de E34 Sint-Gilles-Waas en dan uiteindelijk tot de Klinge. Het gedeelte dus die hier te zien is het vernieuwde gedeelte. Dus u komt onder de brug van de E34 en dan heb je het nieuwe gedeelte tot het Klingspoor. Dus bijzonder aangenaam om daar te fietsen. Ik vond het nog even interessant om dit gedeelte in beeld te brengen. Dus deze route is dan vervolgens via Kapellebrug met eindbestemming Havenfortparking Hulst. Met een mountainbike, de mensen weten het ook, kan je wel eventueel dan een stuk rechtdoor door het bos en kom je dan uiteindelijk wel tot dezelfde locatie. Veel plezier met deze video. Zo nog even interessant, hier de aansluiting van de fietssnelweg. Ik kom vanuit Sint-Niklaas, dus hier ook het vernieuwde gedeelte. Dus ik was even onder de E34 voor Antwerpen, dus het vernieuwde gedeelte hier tot de Klinge, grensgebied met Nederland en dan verder heb je Hulst. Ik ben nu even met de gewone fiets, zonder elektrische ondersteuning. Het is bijzonder spannend hier ook. Het is een breed pad. Het is geschikt zowel voor e-bikes, de elektrische step. En het is een snelle verbinding zonder hindernissen. Het is ook bijzonder interessant voor de deelfiets. Stel je neemt een deelfiets vanuit Antwerpen, die elektrische e-bikes. En je kan hem afzetten in Sint-Gilles-Waas. Daar de locatie van de Klinge grensgebied is er dus ook een dropzone. Het is in de volle natuur, het is goed voor het milieu de fiets te gebruiken, hier voor de vrije tijd of ook voor de snelle verbindingen iedere dag. Ja, het is aan het regenen, dat is het weer hier momenteel, praktisch dagelijks. De fietssnelweg F411 kan je starten vlakbij het station van Sint-Niklaas. Ik heb al verschillende keer getoond de volledige video. Ja, dit gedeelte is recent volledig vernieuwd. En ik vermoed ook volledig afgewerkt. Ik zal even kijken dus van het eindpunt hier aan de Klinge als dat stuk al afgewerkt is.
kan ook via dus Kapellebrug en dan via de route naar Stekene richting Sint-Niklaas. Maar bon, deze is wel de meest ontspannende route. Ja, het is de breedte van de rijbaan hier. Ja, dergelijke betonnen routes zijn ook natuurlijk belangrijk. Opnieuw gebruik je de elektrische step. Dan kan je moeilijk door een bosweg. Dat gaat natuurlijk ook wel, maar bon. Met een elektrische step is het wel dit die het meeste geschikt is. En ook voor de gewone e-bike, de gewone stadsfiets. Zo, ik ben praktisch in de Kling, allee, daar het punt van Klingspoor. Zo, je ziet hier, het is volledig afgewerkt. Dus rechtdoor aan het Klingspoor heb je dus een bosweg. Met een mountainbike kan je daar gemakkelijk door. Alle andere fietsen, gewone stadsfietsen, e-bikes, ja, de elektrische step, momenteel slechts toegelaten tot de grens, is best via Kapellebrug. Ja. Zo, ik ga dus via Kapellebrug, anders is het rechtdoor met een mountainbike.
just say one thing, one thing, One thing. One thing. bass. Bass. One thing. One thing. One thing. One thing. Let me just say one thing. One thing. One thing. One thing. One thing. Let me just say one thing. One thing. One thing. One thing. Bass. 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 Je ziet ook wel nog de interesse hier op latere uren voor boodschappen te doen. Dat is wel een feit. Meestal open tot 20 uur en de AH tot 22 uur. Hè. Dat is wel een feit.
Zo, daar is de lijn 20. Dus die is wel aanwezig. Zo, deze video zal ik hier eindigen aan de vernieuwde Havenfortparking. Dus ja, binnenstad is op amper enkele minuten fietsen op de andere winkels hier. Het was nog even interessant deze grenszone in beeld te brengen. Zo. Ik zou zeggen tot de volgende keer, tot meer Street Views.